Ik maak een stadswandeling in Gorinchem, waar de rivieren Linge en Bovenmerwede samenkomen. Rond het jaar 1000 vestigden vissers en boeren zich hier op hoger gelegen grond bij de riviermonding. In 1224 bevestigde graaf Floris IV de tolvrijdom van de inwoners, wat de handel stimuleerde en de nederzetting deed groeien. Onder de heren van Arkel ontwikkelde Gorinchem zich tot een vestingstad en in 1382 kreeg zij stadsrechten. Oorlogen, stadsbranden en het beleg van 1813 tot 1814 veroorzaakten grote schade, maar de vesting bleef behouden. De vrijwel intacte vestingwallen met bastions maken deel uit van de Hollandse waterlinie en behoren tot de best bewaarde van Nederland. In het centrum staat de Grote Kerk, waarvan de bouw in de 15e eeuw plaatsvond. Het stadhuis aan de Grote Markt dateert uit de 16e eeuw en is meerdere malen verbouwd. Langs de Lingehaven staan voormalige pakhuizen en koopmanshuizen uit de 17e en 18e eeuw, die herinneren aan de periode van economische bloei. De binnenstad bevat daarnaast diverse rijksmonumenten en historische straatpatronen die grotendeels uit de middeleeuwen dateren.